Welkom bij deze week, maar het leukste, het beste en het opvallendste van Omroep Friesland van de oude dagen. En Joet hebben wij de volgende onderwerpen. Financiering IJsdom Almere blijft onduidelijk. Riemer van der Velde docht zijn verhaal over Heerenveen. Hindoestaanse Surinamers vieren 140 jaar emigratie. Dit en meer in deze week. In 2016 mat de IJsdom Almere kleerwijzen, de grote concurrent van Tialf. Toch is nog heel tijd net duidelijk hoe het nieuwe e-sportcentrum van in Almere financierd wordt. De zo'n tassezingswijze van een grote investeringsmaatschappij. Maar meer willen de initiatiefnemers er net ook kwijt. Juster waar het supermoderne e-stadion presenteert. Ja, wat ons betreft gaan de handen uit de mouwen. Ik zou bijna zeggen, het guillotine, dat zeg ik nu. We gaan aan de slag. En we maken er met elkaar een succes van. Eén ding is wel duidelijk. Het vertrouwen bij de concurrent van Tialf is grut. Voor 183 miljoen euro zullen de bouwbedrijven BAM en Van Wijnen in Almere een sportcentrum deel zetten. Naast een wedstrijd- en trainingsbaan voor de raceriders krijgt de IJsdom baan voor inlineskaten, kunstrieden en een turnhal. Een ambitieus project dat de gemeente Almere net een cent om mij betelt. Maar hoe is de financiering dan wel regelen? Het gaat om meerdere investeerders. Dat zijn Anglo-Saxische investeerders en Europese investeerders die mogelijk zijn. En we hebben één hele harde waar we nu al voor gekozen hebben. Maar alle varianten zijn mogelijk. Als de particulieren dat zezen, dan is het roen. En het bin partijen waar je net samen van zezen kennen. Nou, dat kan nog wel eens wat oorswerzen. Ik ken alle partijen die erbij belutsen binnen. En ja, die jouwen mij volle vertrouwen. Maar namen van mogelijke investeerders krijgen we juist jong nette jaren. En dat roept vragen op. Ook bij Reetriedersbond KNSB en sportkoepel NOC-NSF. Die de financiële onderbouwing van alle drie projecten door een extern bureau terugberekenen laten wollen. Daarom wordt het definitieve besluit uitgesteld naar 8 augustus. Dat is Almere min naar het zin. De initiatiefnemers van de IJsdom sluiten zelfs net helemaal uit naar de Rjochterstad te stappen, maar als zij net het nieuwe nationale e-stadion Tawiers krijgen. Als je de spelregels wil wijzigen om de uitslag te veranderen, dan moet je toch wel van hele goede huizen komen in het land om uit te leggen aan iemand die wij een onafhankelijke rechter noemen. Maar zo vaak gaat het echt niet komen. Wij hebben echt wel heel veel vertrouwen in het NOC, NSF en de KNSB. En iedereen heeft recht op zijn stappen en zijn emoties en zijn ideeën. Maar we hadden ook eerst een gesprek kunnen hebben, waarna een besluit had kunnen worden genomen. Kritiek dus op die twee organen? Ik vind dat ze ons eerst hadden moeten bellen en moeten overleggen met alle drie de kandidaten. Hoe ziet u het vervolg? Maar er wordt ons niks gevraagd. De jacht op foksen maar ljochtbakken mat gauw weer tastien worden. Oors nemen de slachtingen onder de grijdenvogels desastreuze vormen aan. Dat zei jager Jan Dieksma van Rotserhoulen. Hij registreerde met een camera hoe een foks in een weekentijd 120 nesten leeghellen. Nou, hij snuift in de nest om en volgens mij heeft er al een. Dat brengt er voor. Dus hij komt direct weer om en dan pakt er door. En dan pakt er door. Eerst het alarm, ik wil van de vogels naar boven. Hup, nou is het leeg. Hoe ga je dit nou filmen? Dit is mijn nachtcamera dit gebeurt. Wat voor camera is dat dan? Dat is een cameraatje die zet erbij, die gaat op bewegende beelden. En die slacht op dat moment aan als er wat bij komt. Kun je dat de zien laten, werd het nou weer boeten door? Jazeker wel. 2 jaar geleden is Dieksma zijn jachtbakvergunning kwijtrekken omdat de faunabescherming en rechtszaken ontspannen zijn deze wijze van jaaien. Met hulp van het jacht kunnen de jagers de foksen naks makkelijker zitten, maar de faunabescherming vindt dat er toch de natuur te bot versteurd wordt. Zonder het verbod is er oneenigheid over hoe volle keer de foksen nou echt onrucht zien. Dieksma claimt dat er in dit geval 120 nesten leeghellen binnen, van liepen, stroomliepen, tjerken, skriezen en eenden. De camera levert het bewijs. Nou, dat denk dat er zit dus een beweging sensor zit erin. Zo gauw als er wat beweegt dus bij het nest, dan neemt hij direct op. Dus ik de opname dat de vogel van het nest en op het nest gaat. Maar zo gauw als er dus in dit geval dus een vos bij komt, dan registreert hij dat ogenblikkelijk, dag en nacht. Je hebt 3 aan van de liepinlijn en zo was schenken en het is leeg, het is geen leeg. Maar hier zullen is de stippenkaart van alle nesten die je lijn hebt in dit gebied. Alle groene stippen. Nou ja, die lezen er nog of die ben uitkomen.
En alle redenstippen die ben opvreten. Dijksma spreekt van een fokse explosie bij Radsterhouwen. Hij hoopt dat de beeldende politiek uitzoekt dat er maar één remedie is. Lachbak we waarom zo gauw mogelijk. En meer aan de predatie ervan in een hele grote vogelbeweging. Met volle meer aan gebeuren. Het gaat zo helemaal naar de kloten. Vlieland baalt van de prijzenoorlog tussen de rederijen Doeksen en EVT. Omdat beide bedrijven de tickets naar Schilge gegoedkeerd maakten deze zomer, dreig het Vlieland de slag om een toerist te missen. De gemeente heeft intussen Doeksen in een brief om opheldering vragen. Vlieland is benauwd dat benamelijk de Duitsers kiezen zelf voor Schilge in steed van Vlieland. Voor een gezin met 2 bands scheelt het al gauw €50. Ondernemers op Vlieland rennen zijn inkomsten mis. Nou, op het moment dat er natuurlijk minder toerisme is op Vlieland, minder dagjestoerisme, dan zullen alle bedrijven op Vlieland dat merken. Of het nu gaat om een ijskoopboer of om een fietsverhuurder of om de terrassen die op Vlieland natuurlijk waar de dagjesmensen hun consumpties nuttigen, daar zullen wij absoluut minder inkomsten hebben. Dat is jammer. Dat is natuurlijk jammer, ook voor de economie van Vlieland. En SAF hield Vlieland een slachtoffer van een prijzenslag om boordtickets naar het nijslissende eiland Schilge. De EVT brengt al het hele jaar mensen voor €4 uur. Doeksen is nou begonnen met een kaartje dat nog €1 goedkoper is. Het voelt heel oneerlijk dat je naar Terschelling maar €4 enkele reis betaalt en naar Vlieland voor een retourtje €25. Ik kan me voorstellen dat je als je een dagje eiland wil doen en je komt in de terminal in Harlingen en je moet dan kiezen. Nou, dan kies je niet voor €25 voor een retourtje, maar dan kies je voor €8 voor een retourtje. Ik vind het een hele slechte actie. Van de middag wie de roelist tussen de VVV, de ondernemers en de burgemeester van Vlieland. Er is wijdweidig praat over de concurrentie op het water tussen de rederijen. We hebben met elkaar uitgesproken dat dit onacceptabel is. Er is van alles aan de hand met oneerlijke concurrentie, een concessie die maar niet afkomt. En de sleutel voor de oplossing ligt in Den Haag. Dus we hebben ook uitgesproken, dit is onacceptabel. Staatssecretaris, aan de slag, los dit probleem op. Dan hoeven we niet op deze manier de eilanden met elkaar te laten concurreren. Intussen hebben de ondernemers op Vlieland het smoren. Nevens haren lijkt het wel als alleen kielgewichtig is voor Doeksen. Op dit moment, als we bijvoorbeeld naar de website kijken, dan zijn wij toch als Vlielanders wel verrast dat er zo'n gigantisch grote landelijke publieke campagne naar Terschelling is. En wij denken dat tegenwoordig een gast naar Vlieland al bijna een applaus verdient om zijn boeking naar Vlieland te maken. Want het is bijna al onmogelijk om te vinden dat je ook naar Vlieland kan met de rederij Doeksen. Protesten van Vlieland of net, de prijs van een kaartje naar dat eiland bloot gelijk. Want de oertocht naar Vlieland is altijd al verliesjaand. Dat gaat niet omlaag, nee, dat kan niet. Dat kan gewoon niet. De oneerlijke concurrentie die nu ontstaat, levert een gevecht in de markt op. En wat is een gevecht in een vrije markt? Een gevecht in een vrije markt is veel omzet maken in de zomer en zo min mogelijk onrendabele kosten maken. Het nieuws en ik orenzaken hoe de omroep kun je ik vinden op Facebook. Zoek dan op Facebook/omroep. De Raad van Commissarissen van Heerenveen zal morgen met een reactie komen op het feit dat de beide supportersverenigingen haar vertrouwen op zijn in de directie en in de Raad van Commissarissen zelfs. Ook de ontevreden sponsors zullen deze week naar buiten treden. Sportclub Heerenveen is op dit stuit een club in opspoor. Verleden week weer er ook nog het verzoeningspeteer tussen voorzitter Robert Veenstra en Riemer van der Velde. Van der Velde voer excuses voor het stik in de clubkranten waarin hij zwart maken was, maar het peteer hier net het wenselijke resultaat. De Raad van Commissarissen wie absoluut net van plan om een excuus aan te bieden. Nou ja, dan dat is voor mij een teleurstelling, maar daar heb ik het mee te doen. De heren hier het zelf volle makkelijker aan als ze één keer sorry zijn. Dat hier hun, denk ik, dat hier het publiek wel accepteert. Dat hier iedereen accepteert. Ik hier het accepteert. Maar dat is net gebeurd. Maar de directie van Sportclub Heerenveen zei van dat je regelmatig negatief uitlitten hebt over de club in de media. Dat je Sportclub Heerenveen dus in diskrediet bracht. Als ik regelmatig Heerenveen negatief in het nieuws breng, dan zou je hem dat bevestigen kennen.
Dan zou Jem dat bevestigen kunnen, dan zou VI dat bevestigen kunnen, dan zou Jem dat bevestigen kunnen, dan zou al die kranten die mee willen bellen, die zouden bevestigen kunnen dat ik al die negatieve dingen in Heerenveen in het nieuws breng. En je weet het donders goed, krijg gewoon rekend wie, als ik eens wat is, dan is het dat ik mee verdedigen, omdat er onwaarheden over me verteld worden, of omdat ik even met hem klank word over voetbal in de breedste zin. Maar nooit met het oogmerk om Heerenveen in het discrediet te brengen. Dat weet hij hem zelf, dus dat kan ik hem zelf vertellen. Ben je lilk? Oh, dat soort aantijgingen, dat kan kloot worden. Want dat is incorrect. Jou zei van ik wil excuus van de directie. Hoe dat stik in de corner, schreeuwt terug columnist Albert van Kijpema. En zij zei ze van, ja, wij willen ook een excuus. Maar jou begreep er dus eigenlijk net weer voor. Nee, dat toen net weten waar ik een excuus voor meidje mat. Het enige wat ze dus vervelend vinden kennen, dat is een erevoorzitter eens een keer naar boeten gebracht had van geachte meesken. Nee, dat hij hun al een aantal keren dat vregen hier. Van door nou eens een onderzoek naar het reilen en zeilen van alles binnen Heerenveen. Nou, en daar zou ik me enigszins voorstellen kennen dat ze dat vervelend vonden. Ik vond het vervelend dat ik dat waar moest, maar ik had het gevoel dat ik dat waar moest. Nou, dat neutrale onderzoek, dat wil men net. Nou, dat is dan bijzonder jammer, want dat begreep ik nog steeds net. Want als je het nou zag hoe het doggen, als iedereen zei, waarom doe je dat onderzoek dan net? Dan creëer je de bevestiging, dan is het publiek tevreden, dan ben de sponsors tevreden, dan ben ik tevreden. Maar we merken al, ja, de sfeer leidt eronder. De toeschouwersaantallen dreigen naar beneden te gaan. De omzetten in het stadion vliegen ik een ras naar beneden. Dus er is van alles aan de hand, denk ik. Geen is groter als de club. Zou het misschien net beter wezen dat je hem gewoon tjemoe kan zeggen, oké, we zijn grote kerels, zonder roer. We moeten gewoon ophoren nou maar ruziematch. Ja, ik vind dat er vaststeld wordt, maar laten we nog eerlijk wezen, ik ben erevoorzitter. En hoe verder ik geen bevoegdheden. Hè? Dus dat is helder. Dus eigenlijk had men niks mee te schaffen. En als een onderzoek uitwijzen zou dat ik lastig ben voor de club. En dat het beter weer dat ik iedere thuiswedstrijd van Heerenveen niet lang weer blow. Dan beloof ik dat ik nooit weer bij Heerenveen kom. Als dat lastig is, als ik de vergeler ben. Datzelfde wil ik wel eens jaren van een aantal mensen die in de club zitten. Ja, want de groep ontevreden mensen werd heel iets grutter. Zij zei ze ek en benamen dan de supportersverenigings Robert Veenstra en Matt Vot. Maar is dat een oplossing? Als de mij maar vragen dat ik wat aan wil, dan weet het op zeker dat ik een paar mensen vervang. Daar weer een enkele discussie over. Dat zou ik doen, maar men vraagt mij niks. Dus is mijn mening op dit onderdeel ik net van toepassing. Komt het nog goed, maar Heerenveen? Ja, dat is een helft job. Dat is absoluut zeker. Die moet je ego's, die moet je dus even op boord gooien voor de mensen die er zitten. De boetewacht denkt soms echt wel van water-exit, watervastzetten druk is. Ja, Riemer van der Velde shot altijd mooi oer de schouder. Ja, dus zelf was een paar mensen geweest die als verdediging roepen dat ik lastig ben. En die Kielense Koopmans, dat is de man van de Rabobank, die hiek er eens een keer mee oor. Ik zei als commissaris... Ja, hij zei, dan moet je lastig zijn, want anders word je er later op afgerekend. Nou, en ik denk uit mijn periode als commissaris, dan denk ik dat bijvoorbeeld de directie die mij toen lastig vond, als die nou vrij is, dan denk ik dat die directie nou zei, misschien hier wel net ongelijk. Ja, daar zit je ervoor. Het volslijne peteer met Riemer van der Velde van 20 minuten is bij u te zien op omroepfriesland.nl. Een reportage uit het programma Boppenslag wie dat van Auroene Wieke. Morgen is er vanzelfs weer een nieuwe editie. Na Joet, het waar en heer. Deze week viert de Hindoestaans-Surinaamse Mierskip-Iliau dat het 140 jaar geleden is dat haar voorvaders vanuit Indië naar Suriname emigreerden. In 1974 emigreerden ze op het Nij, maar toen in Nederland, omdat Suriname onafhankelijk was en zij dat net zitten zeggen om daar weer te blijven. En zo komt het dat er in Friesland nog zo'n 5000 Surinaamse Hindoestanen wonen. Nou, krijg ze wij, willen zij ik heel graag haar tradities en taal in stand houden. Nou ja, dat is dreig. Ze hebben net een eigen plak. En daarom vierden ze de eerste dag van haar feestweek in de NL. Mooi toneelstuk over de eigen geschiedenis. En wij zijn daarbij.
Deze week viert de Surinaams-Hindoestaanse mierskip van Ljouwert dat ze 140 jaar geleden vanuit India naar Suriname emigreerden. Vieren omdat ze net als slaaf, maar als contractarbeider erheen gingen. Een toneelstuk uit deze geschiedenis wordt Joen opvierd. Ja, ik moest 40 hebben. Dus gisteren heb ik de kool gesneden, aardappel geschild. Gisteravond heb ik 2 kilo van de bloem gekneden. En 1 kilo heb ik voor vandaag gelaten. Al 2 dagen is Beppe mooit eten ondergang. Het toneelcelskip is de hele dag nog aan het oefenen voor Joen en dus wat er eten komen. Rotti, volgens Beppes eigen traditioneel Indisch recept. Het is veel werk, maar ik doe het gewoon. Met liefde? Ja. In 1974 was Suriname onafhankelijk. De meeste Hindoestaan keerden ervoor om naar Nederland te gaan. Al hadden ze geen idee wat voor land Nederland nou eigenlijk zwier. Zij verlaten een land waar meer dan 25% van de beroepsbevolking werkloos is. Hun Nederlandse paspoort garandeert hun een opvang in ons land. Voor zover ze niet door familie op Schiphol werden afgehaald, worden de Surinamers met autobussen vervoerd naar een van de opvangcentra die door het Centraal Bureau Uitvoering Vestigingsbeleid Rijksgenoten in ons land zijn ingericht. Robbie Karamat wien jochentje en de bus bracht hem en zijn ouders, broers en zussen naar de Prins Frederik kazerne in Ljouwert. En die poort ging helemaal open, de bus paste precies erin en die ging echt helemaal naar achter toe. En die ging op het pleintje en de koffers werden uitgeladen. En dan kom je hier en het is hartstikke koud, zonder jas, zonder niks. En je hebt een heel ander beeld dan je voorstelt had. Dan maak je hiermee dat je de eerste sneeuwvlokken ziet. Want dan ga je kijken van, hé, hoe kan nou ijs vallen uit de hemel? En dan wordt alles wit. Dus voor ons hé, dit is sneeuw. We hadden een beeld, althans ik had een beeld, het is een warm land. En net als Suriname had je vrijstaande huizen. En je had een stukje land en noem maar op, waar je kon planten. En alles kon doen, wat spelen, voetballen, noem maar op. En je kwam hier en zei, alles is ingepakt. Hier zaten wij. Hierboven? Hierboven. Dus. Is dit ook een emotionele plek voor u? Ja, in het begin wel. In het begin kwam wel. Want dit had je dan niet gerekend. Eén kamertje. Want ik ging vanuit, je gaat direct een huis vinden. Je gaat lekker wonen. En hier kwam je in een kamertje. En dat was een hele grote teleurstelling. En daar gaat men meer heimwee in het begin, hoor. Van, hé, waar ben ik eigenlijk terechtgekomen? Wat doe ik eigenlijk hier? Ik kijk naar Chalita en dan begin jij te zingen. Kasmewade. Met die master, ja. Adib Autar is naast Robbie Karamat een van de druwende kräften achter de Surinaams-Hindoestaanse mierskip van Ljouwert. Aan zijn hele gezin zet daarin om de eigen tradities, taal en cultuur in stand te houden. Kijk, Surinaams-Hindoestaanse cultuur, dan heb je het bijvoorbeeld over van belangrijk is van bij bruiloften. Hè? Dat zijn rituelen die plaatsvinden ook. Dat zie je ook hier gebeuren ook. Bij de geboorte, bij het overlijden bijvoorbeeld. Mensen hebben thuis bijvoorbeeld kerkdiensten, et cetera ook. Nou, dat zijn toch wel heel belangrijke waarden, culturele aspecten, wat mensen nog in stand houden en daarbinnen opereren. Maar het valt net daar. In Friesland wen je zo'n 5000 Hindoestaanse Surinamers. Maar een eigen plak hebben ze net. En zilverhierders zullen haar liever gaan als komen. Men verhuurt niet meer zoveel zalen en zo aan Surinamers. Want bijvoorbeeld de trouwpartij die duurt al 3 dagen. Met alle religie eromheen. En dan wordt er gekookt en gedronken en gegeten. En dat blijft dus in zo'n zaal, krijg je geur niet meer eruit. Dus mensen zeggen van, hé, stop maar even, dat doen wij niet meer. Dus dat is heel moeilijk in Leeuwarden en omgeving om iets te krijgen voor de Surinamers. Oké, dan beginnen wij even met dit stukje. Dan
Nu hebben jullie hebben de controle al gehad, Suriname. Hè? Jullie hebben nu al gehoord van... Het stikjoen gaat door de eigen geschiedenis. Hoe zwierwerkjen voor minlingen, minachting en misledigingen. Zo'n fino oudtaar hier eerst net zo volle op met de eigen geschiedenis en cultuur, maar nooit die ouder wordt, verhoort dat. Voornamelijk de laatste jaren neig ik toch meer naar mijn eigen cultuur. Waar komt dat door? Beleving, denk ik. Ook hoe ik in het leven sta nu, denk ik. En waar zit dan het verschil voor jou? Puur de beleving. Hoe het leven beleefd wordt. Bijvoorbeeld godsdienst, bepaalde normen en waarden. Dat is heel belangrijk en dat kan ik heel goed terugvinden in mijn eigen cultuur. En ik kan het natuurlijk ook terugvinden in de Nederlandse cultuur, maar toch meer in mijn eigen cultuur. De Hindoestaan vieren haar religie en feesten nu op meerdere plekken in de stad. Onder oren in een voetbalkantine, maar dat is net ideaal. Daar is ook problemen mee, want bij de religie wordt er vuur en zo gemaakt. En dat geeft dan problemen, want dan krijg je alleen maar rook en dit soort dingen. Dus dat wordt ook al gemeld van, jongens, jullie moeten wat anders zoeken. Maar nu wordt het nog een beetje getolereerd, maar ik denk dat op het laatst ook dat ze daarvan moe worden en dat ook ophoudt. En daarom is het voor ons ook belangrijk om een eigen centrum, een eigen plek te creëren waar wij onze eigen dingen kunnen doen zonder dat wij met enige restricties van anderen moeten gaan leven. Dus los van het religieuze, culturele gedeelte willen wij ook graag met de samenleving, met anderen ook allerlei activiteiten ook opzetten. Ook. En dat is belangrijk in deze tijd ook. Hè? Want het is geven en nemen en je kan alleen maar geven en nemen op een gegeven moment als je wat meer in mij kan verplaatsen en wat meer van mij weet, dan andersom ook. Hè? Dus dat soort activiteiten willen we wat meer gaan doen. Ook. Deze weken binnen er nog meer festiviteiten en eltsenien is welkom. Zoek voor meer informatie erover op www.sccmg.nl. Nijs, sport, cultuur, het zit al weer in deze weken. Nou verder maar het leukste van heer. Nou, dit is dus een Japanse kriel. En dat nemen ze de Shabo, dat is al een heel oud ras. En typisch is om deze hinnen, ze gaat nog een beetje lezen, maar dat ze amper poortjes hebben. Die poortjes die zijn heel leeg. Ze zijn ook griezelig nuurt. Nou, dat just ik was, ze kan ze gewoon oppakken. En ze blijven gewoon zitten. Ze zijn heel vriendelijk, net agressief. Het lijkt wel een commercial. Maar die kwarte poortjes, dat vind je heel leuk? Ja, dat is prachtig. Dan zie je dan trouwens dat gijs erin ik. Dat is een zak komisch. Een komische uitstraling. Bij jou is ik al je naam, omdat ze al je een persoonlijkheid hebben. De wonen je voor je te fappen. Nee, fappen de haan. En dit is je Theo. Ja, dat is een gevoel, hè? Dat hij je soms mij dan denk je van dat is een Theo. Ja, ja, zij is het hoor, ja. La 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 la. Ik ben Theo en ik ben niet hier. Theo is een hele vaderlijke man. Laat ik het zo zeggen. Hij is heel beginnen met zijn vrouwje. Hij past er goed op. En het is gewoon, hij is heel lief. Als je dan roept die wanne, die roept, dan had er wat voen. Zie je? En dan maakt een van die vrouwen mij het opeten. Zie je het? Ja. Als er weer hem vindt ik, dan maakt het er een bepaald geluidje. En dan komen die vrouwen erop aan en waar het eerst is die meid haar. Lief. Ja. Dat is Sylvia.
die krijgen we nou misschien 3 weken in. En daar weer er voortverreel op. En als de wanneer de nije hen accepteert, dan is het klaar. Want de hennevrouw is een herdevrouw, ja? Ja? Ja, de pikorde, hè. Als ze hem net maaien, dan kan ze hem een bloeden staan pikken. En soms, mijn geval, dat er een deur gaat. We hadden dus een hintje hebben we met de haan opgebracht. Want die weer dus toch een oren heen, oorfretten. Die hier... daar komt Teun, jongen. En ze pakt ze net, maar ze voert het er nog heen. Beetje de boel op stang. Beetje de boel op stang, ja. Dat vindt ze prachtig. Niet meer te begeren, Noor, zo mooi. Kom eens. Daar joh. Achter het vlot van Wendelheimerij komen Hitser en Karst. Hitser en Karst. Kom op jongens, roeien! Roeien! Koch is de beste! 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 Femke, hoe gaat het? Ja, goed. Ja, het gaat heel goed. Hoe vier maak je hem? Ongeveer 2 kilometer en rond je om de wiels in. Niet verwachten dat het zo goed is hoor. Nee, eigenlijk net. Het gaat wel heel goed. En is het wetter een beetje noffelijk? Ja, maar lekker. Net te koud. Nee, dat valt niet wel. Maar je begint het record wel verbetering? Ja, ik hoop het. Het gaat vast wel lukken. Deze kant op. Wat vind je ervan? Ik vind het heel leuk. Ja, ik ook. Het ziet er apart uit, hè? Ja. Als je hem op scrollen maakt, waar ligt het op? Op een hele lange trein. Ja, of op een slang. Ja. En hoe doen ze het? Goed. Heel goed. Alleen ze zei zo net wel dat het al een beetje zwaar was. Deze kant op. Jongens, gaat het nog goed? Ja. Beetje last van de vinger. Gaat het halen. Zet hem op, hè? Jongens, kom op. Zet hem op. Het laatste stukje. Nu moet er geroeid worden. Het later, jij tegen de wind in. Nu moet je even roeien. Kom op.
Femke, Ja, hoe is het mooi die? kot. Ben je hem het hellen? Ja, dat is wel leuk. Heeft er nog even nog in zitten? Nee, maar daar bij de geel ging het wel goed moeilijk, want we stonden telkens stil. En nou naar de koord, toch? Ja. Wist ik hoe vier had je hem nou roeit, hè? Nee. Ongeveer 2 kilometer. Of meer. Maar al is 2 heel uur ontroeien geweest. Ja. Gefeliciteerd. Dank je. Maar gauw het warms op ziekje. Ja, dankjewel. En dat wie het alweer. U oersjug van de beste reportages van de Oude Wieken. Na wieken ben we er weer. Heel graag. En dan.